Schrijver en museum samen iets spannends te organiseren, iets leuks en spannends. Nou, dat is dan gebeurd. En de schrijvers konden dan kiezen uit een aantal musea die meedoen in deze actie. En zoals ik heb begrepen dat René Appel iets met de Hermitage in Amsterdam doet. En Thomas Ros doet het Rijksmuseum. En ik had een tweede keuze, of twee keuzes opgegeven. De tweede keuze was het Groninger Museum. En die is het gelukkig niet geworden. Het is het Muiderslot geworden, het roemruchte Muiderslot. En met alle respect voor het Rijksmuseum en de Hermitage, gaat het natuurlijk niet over het Muiderslot. Dat gezegd hebbende, staan we hier dus en zitten we hier. En ben ik vandaag de directeur. En met alle respect, Bert, je hebt het tot en met gisteren voortreffelijk gedaan. Ja. Ik wil ook nog even Monique Alberti noemen, een medewerker van dit kasteel, die heel veel werk heeft verzet om dit mogelijk te maken. Dus bedankt, Monique. Je bent een voortreffelijke medewerker. Vraag meneer salarisverhoging. Kort geleden, toevallig, is een nieuw boek van mij uitgekomen. Dat heet De Psycholoog. En het gaat over... Waarom? Inderdaad, een psycholoog. Dat is juist. En ik heb begrepen dat daar wat boeken liggen. Dus voor mensen die geïnteresseerd zijn... daar liggen ze. Na de lunch is er gelegenheid om een korte film te bekijken. Gaat nu al wat mis. Een korte, spannende film. En van 10 minuten ongeveer. En die wordt, heb ik begrepen, in de kaasmat hierachter vertoond. En die film heet De Balans. Dat is de Nederlandse inzending voor de Oscars in 2013. In de categorie korte fictiefilm. En die film is gebaseerd op een verhaal wat ik heb geschreven. Dat is wel aardig. Eigenlijk zou ik nu een toast willen uitbrengen. Op Floris de Vijfde. Want tenslotte, zonder Floris hadden wij hier niet gezeten. En het is niet helemaal duidelijk wie Floris nou heeft vermoord uiteindelijk. Maar één ding is zeker, Bert. Wij waren het niet. Nee. Nou, ik wens jullie allemaal een spannende lunch en veel plezier. Ja.